De slavernij en de slavenhandel zijn schaamtevolle bladzijdes in onze vaderlandse geschiedenis. Mensen zijn als handelswaar gebruikt. En de consequenties daarvan werken door tot op de dag van vandaag. En de Nederlandse regering wil daarvoor vandaag persoonlijke excuses maken. In Den Haag en hier op Bonaire. En in het Caribisch gebied, op Curaçao en Aruba, Sint Eustatius, Saba en Sint Maarten. En in Suriname is mijn collega minister Frank Weerwind in gesprek over dat slavernijverleden en de rol van Nederland. Samen hebben we zojuist gekeken naar de toespraak van minister-president Rutte bij het Nationaal Archief in Den Haag. Hij stond stil bij historische cijfers en feiten, kille feiten, die de wreedheid en het leed bijna niet kunnen beschrijven. Hij stond ook stil bij de maatschappelijke bewustwording in de laatste jaren. En excuses zijn nodig. Niet om het verleden achter ons te laten, maar om de toekomst open tegemoet te treden. En daarom herhaal ik hier de woorden van onze minister-president. Eeuwenlang hebben de Nederlandse staat en zijn vertegenwoordigers slavernij mogelijk gemaakt, gestimuleerd. Eeuwenlang zijn in naam van de Nederlandse staat mensen tot handelswaar gemaakt, uitgebuit en mishandeld. Eeuwenlang is er onder Nederlands staatsgezag de menselijke waardigheid met voeten getreden, op de meest afschuwelijke manieren denkbaar. En te weinig hebben de opvolgende Nederlandse regeringen na 1863 gezien en erkend dat het slavernijverleden een negatieve doorwerking had en heeft. En daarvoor bied ik vandaag namens de Nederlandse regering excuses aan. Awe, mita, pidi, disculpa. Vandaag bied ik namens de Nederlandse regering excuses aan voor het handelen van de Nederlandse staat in het verleden. Postuum aan alle tot slaafgemaakten die wereldwijd onder ons handelen hebben geleden, en aan hun dochters en zonen en aan al hun nazaten tot in het hier en het nu.